Goedenavond, dames en heren. Voor de derde keer op rij alweer vanuit de vertrouwde Breepleinkerk op Zuid in Rotterdam. En vanavond een feestelijk programma in het teken van Koningsdag. We zitten nu zo mooi tussen Koningsdag en herdenking en bevrijding in. Dus ik dacht van een programma met vaderlandse liederen, in ieder geval met thema's die te maken hebben met Koningsdag, is mooi om te doen. Heerlijk improviseren hier weer. Dank voor het afstemmen. Dank voor de donaties. Daarmee kunnen we verder. Dank aan Wim en Ellen de Penning voor het prachtige weergeven in beeld en geluid van onze uitzendingen. Daar krijgen we heel veel en terecht positieve reacties op. Dank aan Cornelis van de Plicht, de koster van de Breepleinkerk, die altijd weer gastvrij onthaalt in deze mooie ruimte. En nu muziek. Ik begin met Het Wilhelmus. Dus ik zing uit volle borst mee, zet de ramen en de deuren maar open. En dat combineer ik met de zegenbede uit Psalm 134. Wat we van harte ons koningshuis toebidden. Dat is Heer een zegen op uw daal. Ik begin met een koraal. Dan Psalm 134. En dan het zesde vers eigenlijk van het Wilhelmus. Nog weer een keer. Dus zing van ganser harte en uit volle borst mee. Jaren geleden was ik in de grote kerk in Maassluis
En daar improviseerde ik over vaderlandse liederen. Later ging ik naar de grote kerk in Hasselt, de Stefanuskerk. En daar nam ik ze op cd. Janko Belder, mijn goede vriend, was er toen nog bij om te registreren. En een van de thema's was improvisatie in de vorm van een soort zilvervloot medley. Allemaal liedjes die we vroeger op school nog leerden. De zilvervloot medley.
Adriaan Valerius, die schreef een prachtig boek, De Valerius Gedenkklanken. En er staan heel veel prachtige vaderlandse liederen in. Merk toch hoe sterk bijvoorbeeld, die ga ik niet spelen. Maar wat ik wel ga spelen is misschien wel het bekendste lied wat daar uitkomt uit dat boek. En dat is Gelukkig is het land, in de vorm van een rustgevende koraalbewerking. En in diezelfde bundel van Adriaan Valerius staat een lied dat heet Laat zang en spel, tamboer en fluit nu klinken tot Gods eer. En daar gaat de volgende improvisatie over. Je kan zo mooi op dit orgel dan die hoge fluitjes en op een gegeven moment ook die tamboer, die tamboerijn als het ware, die het ritme maakt, laten horen. Geniet van Laat zang en spel uit de bundel Valerius Gedenkklank van Adriaan Valerius.
Een lied wat niet zozeer bij onze vaderlandse liederen hoort, maar wel heel feestelijk is om rond Koningsdag te laten klinken, is Land of Hope and Glory. We kennen natuurlijk allemaal die uitvoering uit Roy Thomson Hall met die Last Night of the Proms. En dan gaat iedereen bijna dansen, nou, eigenlijk wel dansen, op dat prachtige Land of Hope and Glory. We kennen het natuurlijk ook als Ga u heen in vrede. Prachtig, imposant vaak op het eind van concerten en zaalavonden. Maar nu op het orgel van de prachtige Breepleinkerk. Land of Hope and Glory. Thank you.
De laatste improvisatie op dit feestelijke koningsconcert gaat over op bergen en in dalen. En nu denk je bij jezelf, ja, waarom op bergen en in dalen? Ik kom van Flaké en toen hadden we in Dirksland hadden we twee scholen. De christelijke school en de openbare school. Ik zat op de christelijke school en dan op Koninginnedag zongen we altijd bij het gemeentehuis in Dirksland. Maar we gingen ook zingen bij het ziekenhuis Bethesda, van Wil Bethesda ziekenhuis. En ik weet nog zo goed dat we dan alles samen zongen met alle jonge mensen, alle kinderen van beide scholen. Maar er was één lied dat werd alleen gezongen door de kinderen van de christelijke school. En dat was Op Bergen en in Dalen. En dan gaven we allemaal, goed of niet goed, twee keer zoveel volume, zodat het toch heel indrukwekkend en imposant klonk. Heb ik altijd onthouden. En daardoor voor mij altijd de associatie met de eerst Koninginnedag en toen Koningsdag. En daarom sluit u nu af met dat prachtige lied, want voor iedereen geldt, op bergen en in dalen, ja, overal is God.
En met dit prachtige lied sluiten we deze uitzending af. Volgende week zijn we nog een keer in de Breepleinkerk. En dan een programma in het teken van herdenking en bevrijding. Voor nu bedankt voor het kijken en dank voor de donaties. Dank aan de bedrijven die een banner plaatsen. Dank aan Wim de Penning voor de fantastische samenwerking. Voor morgen een goede zondag. En ik eindig weer met de woorden van mijn lieve dochter. Het komt goed, want we hebben elkaar.